Ja jongens, kijk hoor. Nou, ik weet niet of je dat ziet. Die champignon shit. Dat ik het allemaal deze keer op slot zet ook hè, gelijk. Kijk hoor. Als het goed is. Hup. Een brandje erbij. Oh ja. Wat gaaf. Oh ja. Hey Wim, ik ga gelijk allemaal daarin. Komt hij dan? Hij is uit, kijk uit! Kut! Nou. Ja, dat maakt niet uit, dan gaan we gewoon zo door joh. Maakt ook allemaal niks. Hup. Zo, die dingen zijn echt, ja. Moeten we meer voor kopen van die grafzooi, vuurvent of niet? Lekker hoor. Oké. Vuurvent. Gaan we doen vuurvent? Wachten. Zo. Kijk. Wachten. Tyfus.